Never been a time to change your mind. Toen een jaar geleden de koeien van Rick zo ziek waren, werden ze ook moeilijker drachtig. En een koe die geen kalf krijgt, geeft steeds minder melk. En minder melk betekent minder inkomsten. Wat kost jou dat dan? Ze geven minder melk? Nou, dat kost veel geld. En om zijn rijen waren ze net knap. Het hele bedrijf is uit beland, hè? Dus totaal? Wow, 1,5 ton per jaar. Goed tekort. Dat moet je niet te lang doen, hè? En daar heb je nu al 2 jaar. Ja. En dan waar het natuurlijk uiteindelijk om gaat, de melk. Hoe is het met de melk? Ja, dat zit weer mooi kort om. Dus ja, ze geven iets minder dan ik gemeen was, maar we voeren veel soberder. Gewoon eenvoudiger. Dus je voert veel goedkoper. Dus aan het einde van de rit is er meer over. Ja, nee, dat loopt lekker. Was je zenuwachtig toen je het eenmaal gevoerd had? Was je toen bang voor die winter? Nou, ik denk dat blijft altijd een beetje. Dus krijg je er alleen van, als dan een koe een dag een beetje minder geeft, dan is van, oké, dan gaan we weer. Ja, het zelfvertrouwen is een beetje weg, hè? Ja. Did you show Yvonne Lulu? I did. I saw her. Mhm. Nou, dit is Owens een koe. Oh ja? Ja. Nou, die is dus heel ziek geweest, maar hij had geluk dat er Owens een koe was. Dus het is nogal... Die is wel goed opgeknapt dan. Kosten nog moeite gespaard. Ja, dat was geen economisch goed project, maar... Nee. Maar dat kan het ook niet, het is zijn koe. Ja, nou, droom. Dus ja. Elke zondag over naar de kerk, dan ging de microfoon rond en bidden voor zijn koe. Dan zijn we zondagen. Ja. Zijn koe. Ja. En de dominee, ik heb van alles ervoor gebeden, maar dan nooit voor een koe. Maar... De koe van Owen, Lulu, was er misschien wel het slechtst aan toe van de hele kudde. Zij knapte, na zowel medicatie als een winter met zelfverbouwd voer, wonderwel helemaal op. She got pregnant. Well, yes, my dad said that she never got pregnant. No. And every time we preg checked, well, I was really hoping she'd be pregnant. And then she had 2 calves. She did well, except she had retained placenta. And boys or girls? Both girls. Oh. What are the names? Julia and Georgia. Julia and Georgia. What a big surprise. Yes. And how is the milk of Lulu? She milks like about like an average cow. So perfect. Jij zei dat het een beetje een oneconomisch projectje was. Maar kijk nou. Ja, die moet nog even melken voor je geld terug hebt. Maar ze leeft. En een tweeling. Gezond. Ja. Nou ja, hartstikke mooi. Ja. We hadden toch nooit kunnen denken. Je snapt het niet.